Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autokremers, Vleeshouwers Financieel Advies, Wasserie de Orchidee, Autoservice Geins, Hanze Dranken en Evenementen, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Hier zijn we weer binnen het Vastelovenscafé van Loen. Studio van TVL op de alle printjes naar voren toe. De printjes in de film gaan we doen. Wat een gezelschap steekt hij weer. Er zijn zoveel prinsen in het Riki van TV11. Dat je wonder van stond te kijken wie dat ze er allemaal erop staan. Wie verschillen. Ja. Oh, van jong tot oud. Of van oud tot jong eigenlijk. Ja. Ja, ik moet er één aankijken en toen ben ik helaas niet de jongste. Wat is er, we beginnen altijd alle prinsen met, wat is er schooner om met een damesgarde te beginnen? De Kidsule Vastelovensvereniging hebben de dansgarde metgebracht. Komt de dansgarde naar voren toe. Nou, kijk eens aan. Schitterend. Wim, dus kijk nu eens wat voor een schoon garde is er Nou, in onze eigen Ramunja. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb bij Lach en Louise heb ik die kullen gezien, maar dit is veel beter. Hoe best u geweest? Bij Lach en Louise. Dicht? Ja, ik. Ja. Ja. Ja, ik geloof het wel. Ja, maar dat kiest er zo ja, maar dit is gewoon geweldig. En moet ik tegen eerlijk zeggen, op zo'n klein ruimte. Jongens, toppie. Gewoon super deluxe. Dat wil er ook maar beginnen, jong. Och, daar komt er niet. Oh, Jerry. Til hem op. En dan stil ik op, maakt niet uit.
Ik ben jeugdprins Mart van KV het Winterkoningske van Maria Hoop. En mijn spreuk is, nu weer met deze dag voorop gaan is het met de rust gedaan. Hey! Dat is een mooie spreuk. Vanuit op de tweede van de Kidsule. En die spreuk is, met deze dag gewoon voor maximaal. Met deze dag gewoon voor maximaal. Met deze dag gewoon voor maximaal! Dat denk ik over. Dus je Wim, overal doen ze het anders. Ja. Ja. Maar dit was ook weer maximaal. Jerry, je kan ook een matras er neerleggen, dan kun je ze liggen doen, hè? Nou, ziet hij al bij de dames geweest. Goeie ik ben Roy Hermans. Dit jaar ben ik de eerste van VVV de Kidsule en de spreuk is, even stelling hoger, even stelling hoger, even stelling hoger! Ja. Uit Maria Hoop van de Winterkoningskist, Prins Erik I en ik ben met geen paard naar huis te krijgen. Ja, hoor je dat die €1 staan? Goedenavond mensen. Vastelavondvereniging de Stoepkloekers uit Lin. Jean-Pierre Suren. En mijn spreuk is, niet te stuiten, niet te sturen. Niet te stuiten, niet te sturen. Niet te stuiten, niet te sturen! Prins Marco, de eerste van de liefhebbers. En mijn spreuk is, vastelavond vieren we samen. Zonder zorgen voor te schamen. De schub en sneusje aan de kant, want het is 4 seizoenen VS in liefhebbersland. Merci. Hey! Ik ben Prins Wim III van MCV de Hoornroetbrug. En mijn spreuk is, 3 dagen geen kraan, maar eraan. Hey! Vastelovend samen van Oud-Asselt, vlak bij Remun. We zitten vlak neven het water. We gaan niet naar de Saartjesbal, maar we gaan naar het bal van vader Aartje. We gaan eens kijken bij hem hier de nieuwe vuurganger gaat werden. Die is lekker door. Dat denk je toch niet meer al. Het is niet te geloven, maar het is wel het eerst verkleide bal hier in de omgeving. Dus we moeten heel even wachten voordat we eigenlijk de nieuwe vader aan gaan zien. Snel de keuken in. Nou, het kolen gaat dat 24 jaar geleden geboet werden. Dat bedoel ik. Kom op. Hier is nog nemens. Och jawel, vastelovend samen. Ja, vastelovend. 1, 2, 3, 4. Iwiwa, weg. Nee, wat er niet. Weg. Jij weer. Nee, dat was en dan gaan we weer. Ja, die moet stik doen, hè? Zal ik weer? Ja, ik ken dat ook. Ja, wie is er? Iwiwa, weg. Ja. Hallo. Iwiwa, wa. Ja, dat is het. Ja, dat is het. Goed gegokt. Nee, dat is niet gegokt, ik wist het. Ja, dat kost hier en zee natuurlijk, ja. Nee, dat gaat er nog een keer. Zou je zeggen wat ik het wist? Ja, vertel. Toen was het meest zenuwachtig. Ja, dat klopt. Nu kunnen we het er toch op aan, hè? Ja, nu kunnen we het erop aan en wie vulde? Ja, goed. We zijn erin, dus we gaan er het schoon van maken. Stel de heel even weer aan de kijkers van TV11. Ja, ik ben Tuur, ik kom uit Zwaarmen, 26 jaar. En vaderavond 2019. Nou, dat is een heel kort verhaal eigenlijk. Ja, hè? dat klopt. Vrijgezel. Nee, dat niet. Ik woon samen met mijn vriendin op Zwalmzee, dus... Nimmer te hebben. Nimmer te hebben, helaas. En dan komen ze zich dat vragen en dan zeggen ze gewoon direct in één keer en die vriendin ook spontaan ja. Zonder twijfel. Ja, ik ben 5 jaar geleden adjudant geweest bij mijn beste kameraad Erik, wat hij neven mij steeds. Nu is hij mijn adjudant en ja, zodoende ben ik eigenlijk bij de vereniging gekomen. Ja, en toen kwam toch het grote moment dat ze me vroegen om aan te werken en dan heb ik direct ja gezegd. En wat doe je in het dagelijks leven? Ik ben technisch tekenaar. Kunstenaar? Nee, Ik teken ook. En dat is eigenlijk niks technisch aan wat ik doe.
Wie moet dat begrijpen? Ja, ik werk bij een bedrijf die wat machines maakt voor de veevoederindustrie. En daar doe ik eigenlijk alle ontwerpen optimaliseren voor de productie, zodat die makkelijk en goed gemaakt kunnen worden. Kijk, dat is wel technisch. Ja. Heb ze natuurlijk ook een stelletje adjudanten? Ja, klopt. Oh, ze zijn allebei hier nu gelukkig. Ja, Erik, ja, wat ik al zei, daar ben ik zelf adjudant bij geweest. Thomas, we hebben samen een paar weken met de vrouwelijke paard en voor doen eigenlijk alles eromheen. Dus zodoende heb ik daar veel contact met. En dan heb ik hem ook gevraagd om in de tweede adjudant te werden. Oh, dat is wel een gezellige vastelovend, zeg. De vrouw die op de paarden gieren hier. Ja, precies, dat is de planning, ja. Ja, het verschil moet er zijn, ja. En als ze dan boven hoog te paard zit, ga je er echt van maken, deze vastelovend? Dat sowieso, ja. Ja. Ja, ik hoef niet te vragen, ik heb natuurlijk ook een spreuk, of niet? Nee, en oudjes hebben nooit een spreuk, dus helaas. Ze doen dat wist ik wel, maar ik denk, je stelde de vraag toch. Het had kunnen zien dat toen er een had. Hij kan zijn, maar is het niet? Maar ja, dan kan je best nog een van de mensen van het bestuur gaan, dan kun je best een hem vragen. Hè. Denk het wel. Als je een spreuk zot, de nieuwe vader Aard, hoogtepaard. Hoogtepaard, ja, dat is misschien gaat hoog gegrepen. Op een paard is er hoog. Hij is klein van stuk, maar hij zal zich er zeker voor gaan geven. In het bestuur onder ons regelen we toch altijd en bekijken we toch jongens die op een gegeven moment in het dorp wel heel actief zijn en ook echt wel weten waar dat de puntjes staan. Proberen we toch altijd bij onze groep te trekken. Zo'n natuurlijk is zijn als adjudant gewoon bij onze groep gebleven. En Tuur heeft toch wel zijn stempels in het zwamen gelaten. Waar dat veel eigenlijk zoiets van haaien van luister, die jong, die moet het dit jaar gewoon weren. Daarbij, en dan kan ik dingen hier nog wel even zeggen en dat zal ik dadelijk aanhalen. Een oom van hem, en dat is een zalige en dat is heel erg. Maar als we het nu gaan bekijken en het komt dit jaar zo oud, is het 33e seizoen nadat zijn oom vader Aar is geweest. Dus ik denk dat het gewoon niets beter kan passen en ook niets beter van boven hoe het zo het in kunnen geven dat we onze Tuur nu dit jaar als vader Aar gaan maken. En dan had ik eigenlijk wil ik van u weten, de Wietse kiekers bij ons die zitten helemaal achter veld. Die vragen zich natuurlijk af, wat is dat eigenlijk, dat Boerenkielenfestival, wat is dat? Wat is dat eigenlijk, de peersvereniging? Ja, luister, en dat zijn de kiekers via de Vaals, misschien in Groningen die het op een kabel krijgen van u. De Aartjes, en ik probeer dat ieder jaar een beetje uit te leggen, dat is een folklorische groep. Die eigenlijk 37 jaar geleden ontstaan is geworden door een buurtvereniging die een bal wil organiseren. En gedacht hebben, wat maken we ervan? Hè? Er was een mens die gewoon met de Aartjes en op aardje gewoon, dat wil zeggen van vreugderoet, when er perkens trouwden. En iedereen werd uitgenodigd, behalve de vrijgezellen van het dorp niet. Dan gingen die vrijgezellen van het dorp op aardje. En dat wil zeggen, ze belden aan en ze vroegen of ze welkom waren. Worden ze niet welkom, dan klumden ze door het keldersgaat. En vandaar hebben we weer ook het keldersgaat worden dadelijk uitgekomen. Het keldersgaat in en klauwden gewoon alles in de kelder vroeger op de broerloffen. En vandaar hebben we weer een beetje ook, tuurlijk, à la 2000, momenteel 2019, was er een beetje op aangepast, maar een beetje ondeugend en een beetje kattenstreken hebben we nog steeds. Nou, voor mij is het helemaal duidelijk. Ik hoop ook voor de kiekers. Eigenlijk rest me nog maar één ding te zeggen. Een hele zonne vastelovend. En vader Aar is niet op zoek naar Saartje. Zet ik in de ding. Oh, dat is luxe. Dat wordt voor de ver, hè? Zwaai even naar de kiekers, Soes. Hoi, je kiekers. Omdat zijn oom 33 jaar, 33 seizoenen geleden vader Aar is geweest. We kunnen zeggen, we houden een klinker op een kop, maar veer pakken er een van tegels. Hier is
Vanuit Asselt gaan we over naar Bezel om te kijken bij de nieuwe Bacchus is geworden. David Dunnewee filmde de uitroping. Wat is lafsterker nog? Ik ga nog strepen, jongens. Bacchus 2019 is geworden. Proficiat de Lart Simons, oftewel Bacchus Frietje, de nieuwe Bacchus van Bezel. Na de reclames even weer terug in het Vastelovenscafé met heel veel prunsen. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autokremers, Vleeshouwers Financieel Advies, Wasserie de Orchidee, Autoservice Geins, Hanze Dranken en Evenementen, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers.